In Office 365 of Office 2016 zijn twee heel belangrijke grafiektypes toegevoegd die kunnen helpen bij elementaire statistiek. Je vindt ze onder invoegen en het gaat om enerzijds een boxplot, anderzijds een histogram. Ik toon even de boxplot. Je ziet hier dat we drie reeksen hebben van kindersterfte per 1000 levende geboortes in drie periodes. Hè? Voor de Eerste Wereldoorlog, tijdens en erna. En je ziet hier de verschillende data voor de verschillende wijken in de Londense regio. En nu zouden we willen in één oogopslag kunnen vergelijken hoe die toestand is. En daarvoor is een boxplot heel geschikt. De boxplot werkt eigenlijk met vijf kengetallen uit de statistische reeks. Het minimum, de laagste waarde in de reeks. Het maximum, de hoogste waarde. Het eerste kwartiel, dus waar 25% van de data onder vallen. En het derde kwartiel, waar 75% van de data onder vallen. En dan de mediaan. Aan de hand van die vijf getallen wordt een boxplot getekend. Eventuele outliers, dus abnormale hoge of lage getallen, worden apart aangeduid. Nu, om zo'n boxplot te maken, zal ik hier de drie reeksen met hun hoofding selecteren. En ik ga dan hier via invoegen, statistische grafiek invoegen, deze box en whisker toevoegen. En ik krijg meteen de juiste grafiek. En u ziet meteen de spreiding. Dus 50% van de data zit in de rechthoek. Dus vanuit het eerste kwartiel tot het derde. En dan heb je van de laagste tot de hoogste waarde. Normaal neemt men ongeveer 95% van de data. Zitten er dan nog uitzonderlijke waarden bij, outliers, dan kunnen die apart weergegeven worden, zoals hier in de reeks 1418, de waarde 139 die ik hier vind. Nu kunnen we aan deze grafiek nog eventueel een legende toevoegen onderaan en dan hebben we meteen de reeksen er ook bij. Dus zo simpel is dat voor een boxplot. Ik ga het hier ook zo benoemen. Dat maakt dat je nu ook voor een boxplot eigenlijk heel snel in Excel kunt werken en dus geen statistisch pakket daarbij moet halen. Een tweede functie die is toegevoegd, tweede grafiektype. Is een histogram en we kunnen bij invoegen dat ook weer gaan terugvinden hier in het menu. Nu daarvoor ga je eerst een reeks selecteren. Ik ga hier nu één van die kolommen nemen, de periode 1910-1913. En ik ga hier nu dit histogram invoegen. En ik krijg dadelijk een histogram, dus weinig werk aan. We krijgen vrij dadelijk een histogram te zien. Nu is het misschien zo dat wij heeft hier automatisch van 69 tot 149 vier blokken gemaakt met een interval van 20. Nu stel dat we het fijnmaziger willen bekijken, dan kunnen we die as nog verder opmaken. Dus ik kan hier gaan klikken, rechtermuisknop, en dan kan ik mijn as opmaken. En dan krijg je een dergelijk menu. En u ziet hier een binbreedte van 20, met een aantal bins van 4. Dus ik zou bijvoorbeeld de binbreedte kunnen aanpassen en zeggen, kijk, ik wil om de 10 een categorie maken. Wanneer we dit gaan toepassen, dan krijgen we dit te zien en dan zien we het natuurlijk wat fijnmaziger. En zo kan je steeds fijner gaan, zodanig dat je eigenlijk
de curve kan gaan inschatten.